welkom bij deze nieuwe video, jongens. Ik heb een heel groot PR-pakket ontvangen van OLJ Coulson Beauty. Het is zoveel make-up en skincare. I love it. Ik heb dus een aantal producten van haar lijn getest in de video waarin ik allemaal make-up van BN'ers heb getest. Als je de video nog niet hebt gezien, hij is super leuk. En er komt ook een deel 2 aan binnenkort. En ze had die video gezien en toen heeft ze mij gevraagd of ze mij zo'n PR-pakket kon sturen. En obviously heb ik ja gezegd, want... Oh my gosh, ik was zo benieuwd, want ik ben altijd zo hyped op over haar make-up. Zij is een van de weinige BN'ers waarvan ik echt denk, jij neemt echt de tijd en de moeite om echt een goede make-up lijn uit te brengen. In plaats maar gewoon iets uit te brengen, je naam erop te plakken en hupsakee, wat heel veel andere celebrities altijd vaak doen. En ik volg haar ook op Instagram en ik zie ook, zij plaatst superveel over haar lijn. Ze gaat helemaal naar Marokko voor een shoot voor haar lijn, et cetera. Dus je ziet echt dat haar hart erin zit en dat vind ik altijd heel mooi om te zien. En dat zie ik ook terug in de kwaliteit van haar producten, tenminste de producten die ik tot nu toe heb getest. En vandaag heb ik dus een heleboel nieuwe make-upjes die ik vandaag ga testen. Ik heb het ontvangen in PR, maar ik hoefde echt geen video te maken ofzo. Dit is gewoon uit mijn eigen initiatief, want het leek mij wel leuk en ik dacht, jullie zijn vast ook wel geïnteresseerd. Alles wat ik vandaag gebruik staat een linkje beneden in de beschrijving. Dus dat is wat we vandaag gaan doen, een full face met OLJ make-up. Dus vind je het nu al leuk? Vergeet dan niet alvast te liken en te abonneren, zo blijf je op de hoogte van mijn 2 video's in de week. En dan gaan we snel beginnen met deze video. We gaan vandaag beginnen met de gezichtsmake-up. Jullie hebben dus in die andere video gezien hoe enthousiast ik was over de Blurring Stick. Deze stick is echt fantastisch. Je brengt hem zo hier aan en je huid wordt echt helemaal smooth. I love it. En in dit PR-pakket heb ik de Blurring Primer ontvangen. Dit is de Miracle Blur 2.0 en hij kost €28,95. Deze verpakking, oh my gosh, stop it. Wat is dit? Is dit niet te mooi? Dit is zo'n unieke verpakking. Hij is ook heel luxe. Hij lijkt heel chic. Het is wel gewoon plastic, geen glas. Maar het ziet er echt super duper luxe uit. Dus qua verpakking echt al gelijk 10 punten. Ik vind al haar verpakkingen altijd heel mooi. Maar dit is wel echt next level. Wat is dit? Het is gewoon net goud. Ik ga stuk. Oké, laten we hem openmaken. Je hebt ook zo'n handig dit ding. Ik weet niet hoe dit heet. Om het eruit te halen als je dat zou willen. Maar ik gebruik altijd gewoon mijn vingers. Maar als je hem openmaakt, is dit wat erin zit. Het ruikt naar echt helemaal niks. Het is een beetje zo peachy oranje. Wat zijn de claims? Online staat, het is letterlijk magie in een potje. Nou, dat zullen we wel weer zien. Echt weer superveel tekst. Zij hebben altijd zoveel tekst bij al hun producten. Dus ik ga gewoon altijd gelijk naar de claimslijst. En het staat dat het de grove poriën en fijne lijntjes minder zichtbaar maakt. Het vermindert roodheid en shine. Het heeft een zijdezachte finish. En het hydrateert, want er zit hyaluronzuur en rozenbattelolie in. Oké, nou, ik ben altijd op zoek naar iets wat mijn huid extra smooth maakt. Dus laten we het gewoon gaan aanbrengen. En aangezien dit een duur potje is, wil ik niks verspillen. Dus ik pak gewoon wat hier zo op zit. Ik weet niet hoeveel ik moet gebruiken. Ik pak gewoon dit. Ik denk al dat dit te veel is, maar oké. En ik denk dat ik het gewoon aanbreng over mijn hele gezicht. Ik zie al gelijk, het maakt heel mat. Mensen met een vettig huid, jullie gaan dit al echt ideaal vinden. Want het maakt echt instant mat. Het haalt glans gewoon instant weg. Het is wel een beetje dikkig. Ik hoop wel dat het een beetje vastlokt op mijn huid. Want als het zo glad blijft aanvoelen als hoe het nu aanvoelt, gaat mijn make-up er niet goed aan vastplakken. Maar het maakt inderdaad echt instant smooth en mat. Wow, dit is echt heftig. Ik denk dat ik ook iets te veel heb aangebracht. Ik zou de volgende keer iets minder aanbrengen. Let by the way niet op mijn wenkies. Ik heb net mijn touch-up gehad voor mijn powder brows behandeling. En ze zijn nou een beetje aan het vervellen. Dus ja, ik kan er nu niet echt iets mee doen. Dus het is wat het is. Ja, ik merk wel dat het echt opdroogt. Dit is echt fantastisch voor iedereen met een vettige huid. Heb ik niet. Maar ik vind hem ook fijn. Ik heb een normale tot droge huid. Maar ik zie echt, hij maakt echt smooth en haalt vettigheid weg. En ik heb ook het gevoel dat het nou hier iets minder rood is en zo. Zien we dat? Dan gaan we verder met foundation. Dit is de Body Cover Foundation. Hij kost €23,95. Dit is ook weer echt een super duper mooie verpakking. Ik hou van het goud. Ik vind dat zo mooi. Het lijkt gewoon echt op een blok massief goud of zo. De vorige video heb ik dus hun normale foundation getest. Maar deze is een klein beetje anders. Want deze is transparant. Hij heeft dus geen kleur. Dus hij moet zich aanpassen aan jouw huidskleur. Dit soort producten zijn vaak een beetje... Eend it. Dus ik ben benieuwd wat ik ervan ga vinden. En het is voor zowel je gezicht als je lichaam. Ik gebruik dat niet voor mijn lichaam, alleen voor mijn gezicht. De formule bevat unieke chameleon deeltjes die meekleuren met jouw huid en zo jouw perfecte match worden. Oké. En er zit SPF 30 in, dus dat is ook top.
Oké, jongens, ik ben zo benieuwd. Ik ga eerst gewoon een beetje op mijn hand doen. Gewoon om te zien wat er gebeurt. En ik ben ook heel benieuwd hoeveel hij dekt en hoe die blijft zitten, et cetera. Oké, het is dus zo wittig. En dan als je het zeg maar zo uitsmeert, dan moet het zo veranderen naar jouw huidskleur. Ik wil dus niet dat het zo'n wittig, rijzige waas achterlaat, zeg maar. En het heeft wel wat dekking. Kijk het verschil met hier en hier. Je ziet echt wat dekking en hij maakt wat meer smooth. Op zich matcht hij ook wel met mijn huidskleur van mijn hand. Ik vind het er zo best oké uitzien. Ik ga hem ook aanbrengen met... Zal ik het aanbrengen met een kwast? Ik heb hier ook hun geweldige spons, mensen. Deze is ook van afgelopen video. Deze spons van hun. Echt gelijk halen. Echt fantastisch. Maar ik denk dat het misschien beter is om deze aan te brengen met een kwast. Dus dat ga ik doen. Oh my gosh. Ik weet niet wat ik doe. Hij ruikt ook echt heerlijk. Ik ga gewoon blijven insmeren totdat hij echt helemaal mijn huidskleur wordt. Misschien toch een beetje ook indeppen met de spons. Oh ja, indeppen is fantastisch. Ja, jongens, gewoon indeppen met spons. Oké, ik ga eerlijk zijn met jullie. Het heeft mijn gezicht echt een beetje wit gemaakt. Kijk even vergeleken met mijn nek. Ik zie er een beetje uit als een geest. Als een spook gewoon. Oh my goodness. Nee. Dit soort producten, ja, zijn bijna nooit goed. Ik heb slechts één keer eentje gehad die ik wel goed vond. Maar voor de rest zijn dit soort dingen altijd toch wel, ja... Een beetje een gimmick. Ik ga het nog wel even een minuutje laten inwerken. Misschien dat het nog een beetje verandert. Nee, this ain't it, jongens. Ik zou gewoon hun normale aanschaffen. Die is wel goed. Deze van hun is echt geweldig. Maar dit? Nee. Ik heb heel eventjes wat concealer aangebracht. En wat cream bronzer. Om het een beetje wat donkerder te maken. Want mijn gezicht was echt te licht. Zelfs mijn lichte concealer was donkerder dan... Dit. Dus het was echt helemaal niks. Maar ik heb het nou een beetje gefixt. Nou, gaan we verder met een poeder. Dit is de Everyday Smooth Loose Mattifying Powder. En hij kost €18,95. Nou, ik ben ook weer heel benieuwd hiernaar. Vooral omdat hij een beetje rozig is. Ik heb geen roze ondertoon. Mijn ondertoon is geel. Maar zo'n kleur is wel heel mooi om het hier mooi helder te maken. Dus daarvoor gebruik ik alsnog een rozige poeder vaak. Hij maakt dus mat en smooth. Staat online. En er zit SPF in. SPF 15. Nou, laten we het proberen. Zo ziet het eruit. En dan moet je hem gewoon openmaken, denk ik. Oh, hij gaat zo open. Oké, dat vind ik wel fijn. Zorg er altijd voor dat je concealer niet creased. Want als je poeder aanbrengt op een concealer die creased, blijven die creases erin. En dat wil je niet, want dan wordt het niet mooi smooth. Ik vind het echt super makkelijk in gebruik, want je hoeft het er niet zo uit te halen. Je gaat gewoon met dit zo erin en dan komt het er gewoon uit. Dus dat scheelt echt werk. Hij voelt ook echt super fluweel zacht aan, als je begrijpt wat ik bedoel. En dat vind ik top. En hij is gelukkig ook niet te rozig. Oh, I like it. Oeh, mijn huid voelt nou helemaal zo zacht aan. Ik ga stik. Hij maakt echt mooie mat en hij is echt heel dun. Hij ligt niet zo dikkig op je huid, als je begrijpt wat ik bedoel. Hij is echt ideaal voor everyday. Hij heeft verder niet al te veel dekking, dat niet. Dus als je dat zoekt, is het niet iets voor jou. Maar als je gewoon een lichte, matte poeder zoekt, dan is dit echt ideaal. Ik vind hem echt mooi. I like it. Oké, ik heb even snel wat neuscontour aangebracht en wat fixing spray. Want dat heeft alles weer nou heel mooi gehydrateerd. En mijn huid ziet er top uit, ondanks dit slechte product. Nou gaan we beginnen aan de ogen. Ik ben nog niet klaar met mijn gezicht, maar dat gaan we erna afmaken. We gaan nou eerst de oogschaduw aanbrengen. Dit is de Glam Girl Eyeshadow Palette en hij kost €18,95. Super kleine verpakking, dus ook handig voor op reis. En ook echt de ideale kleuren voor op reis. Want het zijn best wel neutrale kleuren. Ik moet zeggen dat ik pas nu zie dat het paars is. Ik dacht bruin. Terwijl ik hem al gezien, maar het drong gewoon niet door dat dit paars is in plaats van bruin. Ik dacht bruin. Oké, whatever. Online is het ook een beetje, ja, het lijkt bruin of zo, maar misschien ligt het aan mij, whatever. Maar let eens op, als je hem haalt, deze is paarsig, dus niet bruinig. Maar wel echt de ideale kleuren. Twee matte kleuren, twee glanzende kleuren. Dus hiermee gaan we even heel snel een look maken. Dit wordt echt een hele makkelijke en snelle look, want we hebben ook maar vier kleuren. Ik ga beginnen met deze roze matte kleur. Die breng ik aan met mijn Zoeva 228 Fluffy Kwast. En die gaat natuurlijk in mijn arcadeboog. Dit is echt een hele mooie kleur. Ook heel mooi om gewoon zo alleen op te doen. Kijk, stel je even voor als je gewoon dit aanbrengt. Alleen maar zo deze ene kleur. En dan lik je mascara en je bent gewoon klaar voor de dag. I like it. Mooie kleur. Dan pak ik de donkere paarse matte kleur met een kleinere fluffy kwast. Ook van Zoeva 224. En die breng ik een beetje aan in de buitenste hoek. Deze heeft echt wat meer kleur dan die kleur van net. Maar die breng ik ook gewoon heel lichtjes aan. Ik wil gewoon een beetje een lichte look vandaag. En ik trek het ook zo door in de arcadeboog.
En die donkere kleur breng ik dan ook een heel klein beetje aan hier zo om de onderste wimperrand. Maar niet te veel. En ik stop ongeveer hier zo, zeg maar. Ik ga niet helemaal naar de binnenste hoek. Maar ik trek het best wel ver door naar onder. Want ik wil het best wel smoky hebben. En dan ga ik voor... Ik ga gewoon allebei de glanzende kleuren aanbrengen. Ik ga beginnen met deze meer bruinige kleur. Die lijkt iets minder heftig te zijn dan deze andere. Deze is meer glitterig. Dus die is dan misschien mooi verderop. Jongens, kijk even hoe makkelijk en snel je zo'n look kunt maken. Je maakt zo'n look echt binnen 2 minuten. Minder misschien nog, 1 minuut. Zo, dan heb ik de bruine kleur aangebracht. En dan pak ik deze. En die breng ik nog erop aan. Voor wat extra glans. En die breng ik vooral zo in het midden aan als een spotlight. Als je begrijpt wat ik bedoel. Ik moet wel zeggen, dit is niet het beste paletje. Ik mis wat pigment. Nee, ik ben niet per se onder de indruk van dit paletje. Ik heb heel even snel de ooglook afgemaakt met een bruine wing. Ik heb de kleur bruin gebruikt in plaats van zwart om het een beetje soft te houden. Deze is gewoon van Essence. Super goedkoop en echt amazing. De zwarte ook, by the way. En de wimpers die ik op heb zijn van Kleon Cosmetics in de stijl Baby. Dan gaan we nou verder met dit paletje. Dit is het Go & Glow Blush Plus Highlight paletje. En hij kost €24,95. Dit is een prachtig paletje. Kijk deze foto hoe mooi. I love it. Zo heel mooi bronzy. En dit is dus blush en highlighter in 1. Je hebt in totaal 4 kleuren. 2 matte blushes en 2 highlight kleuren. Jij hebt hem ook in de kleur peach. Die is uitverkocht. Maar als ik zo kijk naar peach had dat denk ik qua highlight kleuren beter gematcht. Maar qua blush kleuren vind ik weer dit paletje beter. Dus ik had graag een mix gezien van allebei. Maar ja, je kunt niet alles hebben. Maar deze blush kleuren, vooral deze kleur hier, echt I love it. Chef's kiss. Oh, beautiful. Dus deze kleur ga ik dan ook aanbrengen. Wauw, kijk hoe mooi. Heel mooi mat. Hij blendt ook perfect in met mijn cream bronzer. Beetje op de neus. Dit ging super makkelijk, super snel. Je hoeft niet eens veel aan te brengen. Dan is het nou tijd voor een beetje highlighters. Ze zijn allebei rozig, daar hou ik niet zo van. Deze hier is echt rozig en deze is een beetje goudrozig. Ja, dit zijn zeg maar de 2 kleuren. En ik denk dat ik ga voor goudrozig. Ik ga voor goud. Een beetje goudrozig. Oké, de kleur matcht wel heel mooi met de blush. Het is gewoon niet mijn fave kleur. Maar qua formule is hij wel mooi. Kijk die glow. Oké, hij is mooier dan dat ik had verwacht. De kleur matcht ook iets mooier dan dat ik had verwacht. Maar toch vind ik het niet helemaal mijn kleur. Dan pak ik die ook met een klein kwastje. Dan breng ik die zo aan in de binnenste ooghoek. Oh, kijk, daar is hij ook prachtig. En met wat er nog op de kwast zit... Ook een klein beetje voor neus highlight. En dan uitblenden met mijn vinger. Mooi paletje. Alleen de highlight kleur is gewoon niet helemaal mijn ding. Maar dat is een persoonlijke voorkeur. Dan heb ik nog 2 lipproducten. We gaan beginnen met... Even kijken. Ik denk dat we gaan beginnen met deze. Dit is de Lip Fusion Serum in de kleur Sweet Powder. En hij kost €13,95. Oké, dit is dus gewoon zo'n lipgrote lippotloodachtig iets lipstick. Ik vind de kleur wel echt heel mooi. Kijk. Het heeft een hele lichte kleur. Het heeft niet heel veel kleur, want het is ook geen normale lipstick. Ik ga even de claims bekijken. Ideaal voor mensen met droge lippen. Dat heb ik, dus dit is wel fijn. Het maakt de lippen zacht, glad en het hydrateert. En het heeft een subtiele kleur. Dus het is gewoon heel fijn als je droge lippen hebt. En niet per se echt een hele lipstick wilt aanbrengen. Maar gewoon snel even iets wilt opdoen. Laten we kijken wat we hiervan vinden. Misschien is de kleur toch iets te licht voor mij. Je kunt hem gewoon zo hieronder draaien. Dat is wel fijn. Ja, echt een heel makkelijk product. De kleur, ik ben niet echt een fan van de kleur, want hij is echt te licht voor mij. Maar hij voelt lekker dikkig aan. Inderdaad, heel fijn voor droge lippen. Ik had het geweldig gevonden als hij gewoon geen kleur had gehad. Als het gewoon alleen maar zo'n balmpje was geweest, zeg maar. Er zijn 4 kleuren, maar er is dus geen met geen tint. Dus ik had het echt geweldig gevonden... Zonder een tint. Super makkelijk. Je hoeft hem ook niet aan te slijpen. Dat vind ik echt heel fijn. En dan heb ik hier het volgende product. Dit is de Lip Crayon Stick in de kleur Coral Sea. En hij kost €13,95. Dit is wel een meer echt lipproduct. Het is zo'n grote jumbo lipstick. Jullie weten, ik vind dit soort dingen ook altijd heel fijn. Omdat ze heel makkelijk en snel zijn om aan te brengen. De kleur is een beetje... Ja, een beetje koraalachtig. Wel heel mooi. Er staat online dat het een smooth satin finish heeft en de lippen volle laat lijken. En dat het gewoon heel comfortabel op de lippen ligt. Oeh, lekker veel kleur. Ik ben weer niet zo'n fan van de kleur. Qua kleurmatchen met mij en zo hebben ze het allemaal niet zo heel goed gedaan. Want ook dit is niet een kleur die echt matcht met mijn huiskleur. Maar hij is wel fijn. Hij heeft echt veel pigment. Hij is ook... Een beetje, hij is niet mat, maar ook niet heel glanzend. Een beetje een naturel satijnen finish.
En hij heeft ook lekker veel pigment. Hij is echt heel makkelijk in gebruik. Er zijn nog wel een aantal andere kleuren ervan. Dus mocht je een andere kleur willen, die is er wel. Het voelt echt alsof ik gewoon niks op mijn lippen heb. I like it. Los van de kleur vind ik het wel een fijn en makkelijk product. En we gaan afsluiten met de spray. Dit is de Mist & Fix spray. En hij kost €15,95. Oké, ik hoop dat we vandaag een niet agressieve spray hebben. De laatste tijd zijn alle fixing sprays die ik gebruik super agressief. En I don't like that. Weer een hele mooie nude verpakking. Er zit een vitamine C in. En er staat online dat het je make-up mooi houdt voor zeker 12 uur. En het ook je gezicht hydrateert, verheldert en beschermt. Oké, hij is niet te agressief. Hij brengt wel fijn aan. Hij ruikt heerlijk. Wel echt een beetje een parfumgeur, maar wel een lekkere geur. En het laat ook niet al te veel glanzen achter. Het is gewoon echt zo'n fixing spray die echt je make-up op zijn plek houdt. Die is wel fijn. Ik heb wel het gevoel dat deze echt goed zou werken qua make-up er lang ophouden. En als ik ook zo kijk naar alle reviews, zijn mensen er ook echt allemaal heel positief over. Tja, deze is ook wel goedgekeurd door mij. Nou mensen, ik had het stiekem al wel verwacht, maar ook deze video ging weer super duper goed. Het meeste vind ik echt gewoon goed en ga ik ook echt zeker vaker gebruiken. Dus als je op de hoogte wilt blijven, abonneer vooral op mijn kanaal. Het enige wat ik vandaag echt gewoon niet aanraad zijn deze twee producten. Deze vond ik helemaal niks. Deze foundation. Wat is dit? Echt vreselijk. En deze oogschaduw voor €19. Ik heb betere paletjes die minder kosten. Dus deze vind ik ook niet zo. Dus deze twee raad ik echt niet aan. Voor de rest, ik raad het allemaal wel aan. Wat ik echt het meeste aanraad is denk ik echt deze blurring primer, deze poeder en ook deze spray. Deze drie vind ik alle drie echt heel fijn. Vooral deze poeder en primer. Amazing. Maar dit zijn mijn top 3 producten. Deze vond ik echt heel erg fijn. Als je nog meer producten van haar wilt zien, bekijk ook eventjes die andere video. Als je dat nog niet hebt gedaan, want die waren ook allemaal heel goed. En mensen, deze spons echt halen. Echt super goed koop en heel erg goed. Let me know wat jullie van de video vonden beneden in de reactie. En wat voor video's jullie nog meer willen zien. En dan hoop ik zoals altijd dat jullie weer hebben genoten van de video. Nou, vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Plaats hier ook nog 2 video's die je ook kunt gaan bekijken. En mijn gezicht hier om te abonneren. En dan hoop ik jullie weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei doei!